Laatste, dat betekent niet. 4 keer 10. Ja, dat is wel goed. Oh! Kabaat! Noep, noep! Ja, kappa! Ja! Wat denk je? Oei, maar daar zijn we. Ja, dan maar, Rick. Jammer. Kom, hey, Wouter! Oh, een grote verbetering. Goede vooruitgang. Hij heeft gewerkt aan de punten. Snel heb je nog een 5 minuten. Geen gevloek meer. Geen plat Meneer Schepers. Hij is ook internationaal bekend, hè, dan moet hij... In het Nederlands graag. Ja, ik dank wel voor die hoogcijfers. Ja. Oh, die kan in de kelder. Een 10. Wacht even, hij heeft de zin, hè. Een 10. Wat zei je? Hij moet naar Engels leren. Hij wordt internationaal bekend. Een 10. Rick, Ja. ben je ziek? En ook, staat de volgende al klaar? Ook jij bent welkom bij de kermis in Rekken. Ja. Genomineerd voor de zomerfeesten. Oh, die nomineer moet je ook hebben. En die is de volgende.